de volgende dichteres is nou ja, ik weet niet of ik al mag zeggen grande dame, maar in ieder geval wel de dame van de Elders Dichtmiddagen. Zij heeft vorige maand haar nieuwe bundel gepresenteerd. En ik heb hem al gelezen en hij is echt heel erg de moeite waard, kan ik vertellen. Dus hier is voor u Serafina Hassels. Dankjewel, Jolies. Ja, dames zijn lekker bezig met de erotiek. Dus ik heb mijn erotiek petje opgezet. Geniaal. En het woord... Nee, ik heb het geleend. En het woord viel al. Het woord tantra. Nou, ik ga even lekker diep op de materie in. Let op. Om jullie te prikkelen, doe ik hem eerst in het Engels. Lips linger in pliant softness, slowly wandering, filing playfully, swelling blood rushes. Warm flat streams undulating, smile curls mouth, lips bloom, rhythmic dexterity of fingers. Breath quickens, opens shivering, groaning, the cry breaks, tear flows. Fingertips know flawlessly the way between folds and more. Intent deeper the smile, inner swelling, cheers tenderly. Growing further, grander, and aesthetic stream, connecting with the deepest. This wild haven and sanctuary, naked, stripped of all judgment and thoughts, exists in the gentlest, dearest, open in eyes, rocking and weeping, together falling, vanished in ecstasy. Prachtig. Heel mooi. Komt in het Nederlands. Lippen dralen in plooibaar zacht langzaam. Verdwalen soepel speels vinden. Aanzwellend bloed bruist. Warme vloed stroomt golvend. Glimlach krult mond. Lippen bloeien. Adem versnelt. Huiverend open. Kreunend breekt de kreet. Zintuigen zingen zich een weg tussen plooien naar innerlijke glimlach tot aanzwellend juichen. Teder, verder, grootser, uitbottend tot een extatische schreeuw die verbindt met het diepste. Deze wilde vrijhaven, stil sanctuarium, naakt, ontdaan van alle oordeel of gedachten, zijn in het zachtste, open in ogen, wiegen en wenen. Samenvallend verdwenen.